geregeld op het water uit de mond. Allemaal achterin in de rollatortrein, allemaal achterin, dan zie je weer die in. Allemaal achterin, de trein komt niet stop. Marie geeft nog een rondje, dus ik krijg nog wel en op. Marie geeft nog een rondje, dus ik krijg nog wel en op. De rondop kust die kamer op en dat was het bewijs. Marie die wordt gaat ouder, maar ze is nog jong van hart. En kan ze dan de café en dan ging het weer van start. Allemaal achterin in de rollatortrein, allemaal achterin, dan zie je weer wie in. Allemaal achterin, de trein komt niet stop. Marie geeft nog een rondje, dus je krijgt nog wel en op. Marie geeft nog een rondje, dus ik krijg nog wel en op. Marie die is nu 70, dat is niet zomaar gaar. En als Marie dan stap ik hier op de rollator mee. De GGD die zit paraat.